Zetten we deze ook op tafel, erbij is het ook leuk. En dan die beschuit met muisjes erbij. Hier is een 11 februari een Lietse poppen geboren. Lietse Berber. Is het druk, dames? Mag ik er even bij? Ja. Je bent sausfamkes, ja. Heel leuk. En alle saus, daar ben ik wist te kramen. Wat bijzonder. Ja, het is heel speciaal. En het is ook nog heel speciaal dat het sausfamkes binnen. En ze komen alle keer thuis. Ze komen op een foto met elkaar. Nou, wat leuk dat je weer ziet. Ja. Lokwenske maar Berber. Dank u wel. Ja. Hoe oud is ze nou? Berber is 3 weken. Ja. En gaat het goed? Ja, het gaat super. En je woont jullie echt er hebben? Ja, zeker. Omdat ze lekker streng is. Wanneer ik in de rust moet, dan moet ik in de rust. Dus zo niet, dan wordt ze boos. Het is gewoon een supervrouw. Ja. Zijn de size wat dit wordt, stel, dat weer wel een verrassing. Ja. Maar dat is alleen maar mij, dan ben je daar. Ik dacht dat ik bij de eerste 2 al gestopt was, maar toen kwam er nog een en nog een. En toen raakte de relatie voorbij met de vader van de eerste 4 meiden. En toen trof ik een andere man. En toevallig, nou ja, per ongeluk, we hadden hem misschien ook wel om de een. Raakte ik zwanger van hem. En daar ben deze beiden dus van. Ja. En daar ben je heel gelukkig mee? Zeker weten. Dan ben je ook Beppe, hè? Ja, ik ben Beppe van haar kinderen. In 2012 waren wij beide zwanger. Dat is ook weer iets bijzonders. Kom eens, Wiefke. Even die snoetsverschil maatje. Nou, wat vervelend nou, meisje, hè? Hoe is het? Leuk om te zien hoe de dames zich ontwikkelen en hoe de diert meisje. Is leuk om te weten en te jaren. Dat vind ik leuk, hè? Nou, moeders, kijk eens. Schoon kind. Kijk eens. Zo. Zijn we er klaar voor? Yes! Ah, wat leuk. Ah, dat is het ding. Het mondje jippen. Ach, poppie toch. Goeie. Ah, goeie. Je hebt nou al lol? Ja, ik zeg het al. Wat ben je aan man? Vertakt. Visverkeepje. Juist. Dat is goed erin. En hoe lang ben je al visboer? 46 jaar. Zo. En wat is nou je allergekste visverhaal? Nou, die bent er met soort. Ja. Ja, die bent er met soort. Ja. Hele mooie, maar hele droevige. Droevig, hè? Ja. Ja. Een droevig visverhaal? Ja. Dat je maar een klant in de praten dat dat erom valt en neer. Jezus. Ja. Dat kan ik net voorstellen. Nee. Maar die wel gebeurd. Ja. En maar ik nog hele mooie dingen hier. Ja. En ja, want ik heb wel vaker zo'n visboers. Ja. Die roepen dan wat om. Dat doe ik toch? Ja. Maar die verstaan nooit. Ja, het is maar weer daar binnen hier. Kun je iets demonstratie hebben, man? Nou, ik mag die kant uit, jong. Ja, maar nou, de rieden was maar toch ik wat vertellen. En ik leer nog even naar die kant in geweest. Oké. Dan krijg je hem wat. Ja. Oh. Dan roep ik net nog een kruisvat. Wat moest hebben? Oh ja. Oh, oké, heb je mij nou om? Ja. Nou, dat mag best. Nou, een lekker bekje, zeg. Ja, stop hè. Maar meteen mooi nemen. Nou, dank u wel. En dan nemen we lekker die spouwen en die blijven lekker op.
Bedankt voor het interview. Tegen dank. Ja.